Winkelketen Horta, gespecialiseerd in tuin en dier, heeft resoluut gekozen voor een concept van fysieke winkels. Via het netwerk dat door franchisenemers wordt uitgebaat, streeft Horta ernaar om door kennis en expertise een meerwaarde te bieden aan zijn klanten. We zijn momenteel een concept geworden dat volledig gedragen wordt door onze winkels. En we zijn verspreid over heel België. We zijn momenteel met 48 conceptwinkels en 7 winkels in aankoop. Onze klanten zijn de tuinier en de diereigenaar in heel brede zin van het woord. Wij proberen mee te gaan in het verhaal van de klant. Wij geven hen advies en wij gaan door een professionele aanpak en onze professionele kennis gaan wij eigenlijk de meerwaarde creëren voor onze klanten. Om die meerwaarde te kunnen aanbieden, heeft de keten zijn administratie zo efficiënt mogelijk georganiseerd. Een recent ERP-systeem houdt rekening met de noden van zowel de hoofdzetel als de franchisenemers. Als ERP-pakket is gekozen voor Microsoft Navision 2018 in combinatie met LS Nav als point of sale. De winkel gebruikt dit onder andere voor kassawerking, voor facturatie, voor klantbeheer, bestellingen, ontvangst van goederen, stokbeheer enzovoort. Ons systeem houdt rekening met de zelfstandigheid van iedere winkel en zo is het systeem opgebouwd om binnen een zeer gecontroleerde omgeving de nodige vrijheid te voorzien voor de winkels zelf. Horta wou de klantenervaring in de winkels verder verbeteren. Het ging in zee met Combel als hostingpartner voor het ERP-systeem. Door die samenwerking kon de snelheid van het afrekenen aan de kassa verbeterd worden. Klantervaring in onze winkel is heel belangrijk en we willen eigenlijk in elk aspect daarop inzetten. Het laatste contact met de klant is aan de kassa. We willen dus ook die performantie van het kassasysteem en die verwerking van die kassa, het scannen van de producten, zo optimaal mogelijk laten verlopen, zodanig dat het laatste contact met die klant een zeer positieve ervaring is. Dat is ook de reden waarvoor dat we dan bij Combel die performantietesten hebben uitgevoerd en waarvoor dat we uiteindelijk gekozen hebben voor Combel. Ondanks dat de migratie in volle coronacrisis lag, waren de voorbereidende vergaderingen zeer constructief en zeer efficiënt. Door te kiezen voor een gefaseerde migratie hebben de winkels die reeds gebruik maakten van Navision amper iets gemerkt van de effectieve migratie naar Combel toe. Bij Combel begrepen we onmiddellijk dat dit voor Horta over een zeer belangrijk platform ging, met name het hosten van hun kassasystemen en de scanners om producten te scannen. Op dit ogenblik helpen we ze vooral bij de onboarding van nieuwe winkels en bij de expansie van hun andere activiteiten. Daarnaast fungeren wij ook als een professionele partner waarmee we meedenken over hun huidige infrastructuur om ervoor te zorgen dat ze klaar zijn voor de toekomst. Natuurlijk leveren wij ook daarbij de nodige garanties en de nodige SLA's om ervoor te zorgen dat de schaalbaarheid en de performantie van het platform altijd in orde zijn, wat Horta als bedrijf ten goede komt, maar ook hun winkels en uiteraard hun eigen eindklanten.